Het centrum van Boetenpost moet weer volle meer een regiofunctie krijgen. Dat zei burgemeester Gerbrandy van de Midje bij de opening van de Vernijde Vastritten. Deze wichtige strit is het laatste hier bot opknapt. We namen de verkeerssituatie wie een punt van zorg. De drokke vastritten splitste het dorp letterlijk in tweeën. De snelheid is nou uit het verkeer hellen en de stoepen binnen breder maken. Het moet de omzet wezen voor een onttrekkelijker centrum. We hebben gezien dat het wat achteruit ging. En nou, dit jaar na je kans. Je bent niet haast 6000 mensen. Hè? En je ziet het toch, en dat is overal zo dat de winkels het dreig hebben. En dan moet je uiteindelijk net onder de infrastructuur lezen of het verkeer of wat dan ook maar. En dat is nou echt verbeterd. Het is prachtig worden. Verwacht je dat dit genoeg is om mensen hier weer heen te lopen? Nee, dit is een hele mooie slinger erin. En dat is ook aan de rest van de ondernemers om hier een stap van te maken. Je ziet ook dat het gaat gebeuren. Een parkeerplek die aangelegd wordt, et cetera. Allemaal met het vertrouwen, het gaat weer aantrekken. Het is echt de bedoeling dat er meer mensen uit de omjouwing naar Boetenpost komen om te winkelen. Want die regiofunctie gaat de laatste jaren meer en meer naar Zurusterveen. Het is nevens burgemeester Gerbrandy nou onder ondernemers om Boetenpost weer op de kaart te zetten. En die liet je kleer voor de street. De verwachting is dat we er hard aan moeten trekken. Maar dat iedereen zich heel goed bewust is als we het niet doen, dat het de verkeerde kant op gaat. En dat merk je overal. Dat zie je nu ook bij de aanwezigen en dergelijke. Mensen zijn zich bewust, willen daarin meegaan en ik heb daar volste vertrouwen in. Naast de vastritten wordt het gebied om het station heen en ek ompakt. In totaal kost het de renovatie van het dorp meer dan €8 miljoen.